De klok is in Finland een uurtje vooruit gegaan en dus was het wel heel vroeg dag. Vanuit Oulu, goedemorgen. Goedemorgen. Oké, nu gaan we mentor. Good morning to all of you. Hoe zit het nou? Goedemorgen. En hadden we eergisteren de mannen van Veldspec nog voor de camera, die nog aan het nagenieten waren van het lostrekken van Team Reko op de eerste dag. Gisteren waren ze zelf aan de beurt. Ik weet niet wat je bedoelt. Wat is vertel, er aan? Vertel het maar even. Wat is er aan de hand? Wat moeten we vertellen? Wat is er gebeurd? Ja. We hebben een mooie route gereden. Ja, een hele mooie route gereden. Ja. Nee, we zaten er een klein beetje naast. Nee, goed, ja. Karma is a bitch. Dat noemen ze dat dan toch of niet? Zo, Team Spektakel. Wat voor filmpje hadden jullie gisteren over Reko 1? Ja, dat was Shuffeltje, die reed de weg op. Of die was de weg aan het schuiven en die reed terug de weg weer op. Ja, die was vergeten dat hij denk ik op een doorgaande weg zat. En wie heeft jullie er toen uitgehaald? Nou, Reko niet hoor. Nee. Dat was wel Team Tundra, zeg maar. Team samen met het team, de IJsbeers van Bert van Reewijk. Het enige wat hij kon doen is filmen en heel hard lachen. Dat die auto van Reko trok het niet om het eruit te krijgen. Wij hebben hem nog geholpen, zeg maar, weet je wel. Dat was gistermiddag. Door naar vanochtend. Nog voor de start was er consternatie door een persbericht. Het team van Reko is vervangen, jongens. Team van Reko vervangen. Team van Reko is vervangen. Mooi. Er komen twee rijders zijn erin gevlogen. Holy shit. En vroeg in slow. Persbericht. Een officieel persbericht van het management van Team Reko blijkbaar. Holy shit. En ook op de auto van Reko was de wijziging al doorgevoerd. Wie is dit nou even door? Nee, oké, dat is duidelijk. Ja. Refunds. Ja. Na het ontbijt was het tijd voor de volgende coördinaten. En die kregen de deelnemers wederom niet cadeau. Je loopt in de weg. Waar zijn ze te vinden? In de etappenuitslag van gisteren misschien? 72 kan dat zijn. Nee, maar Erik Zanting heeft de oplossing inmiddels wel gevonden. Heeft er iemand een QR-code apparaat op die omgeving? Ja, foto maken. Want hier staat het. Foto maken. Ja, we hebben hem ook. Ja? Ja, we hebben hem ook. Dus we kunnen de puzzel even trekken. We zijn weer vertrokken. Bestemming onbekend. Nokian Navigate North wordt mede mogelijk gemaakt door Nokian Tires, Reko, Micpoint, Interforce en Verschuurolie.